iets vertellen over de invloed van je vader eigenlijk? Want het is wel vrijwel zeker dat je vader je beïnvloed heeft om te gaan crossen. Ja, hij heeft natuurlijk die Ron Saxe neergezet in die tijd. En dat was voor die oliecrisis en voor de Japanners. En ik weet nog dat we jaren gehad hebben dat hij 400-500 motoren bouwde per jaar. En ik liep natuurlijk als mannetje van 7, 8, 9, 10 jaar, 12 jaar, liep ik tussen die mannen. En als je ziet op de handelstrofee en hoeveel Nederlandse kampioenschappen geweest zijn in het verleden op Ron Saxe. En ik was dat als mannetje, liep er natuurlijk bij. Dus ik had een fantastische, ja, het gebeurde bij me en naast me. En ik liep dat de hele dag. Dus ik was ook heel jong voor die tijd, kon ik rijden. En die kan ik me nog herinneren, hoor. Want ik weet nog goed dat ik ooit een keer zei, die jongens, en dat was, weet ik veel, was dat geweest in 70 of zo. Dan mocht ik rijden en op de Ginkels rijden, dan mocht alles nog. Nou, ik kon rijden, maar ik kon nooit meer terug. Dus ik ben wel uren aan het rijden geweest om weer terug te komen, denk ik ook wel in de express. Ja. Maar ik ben vanaf jong, heb ik wel altijd goede materiaal gekregen voor die tijd. Want het was heel goed materiaal. Het was een van de beste motoren die er toen waren. Dus die mazzel heb ik wel gehad. Dat ik altijd het goede materiaal had. Ja. Maar 16 jaar en dan op de motorfiets van je vader rijden is wel een dingetje, hoor. Het enige wat hij mij mee geholpen heeft, mijn vader, echt, is door me altijd in het oor te fluisteren van Gerrit, ik heb iets nieuws gemaakt in de motor en die heb jij en moet je tegen niemand zeggen. Bleek achteraf dus helemaal niet waar te zijn. Hij gaf me elke keer het ding wat geen gang in zat. En ik durfde het niet te vertellen. Ik denk, verdomme. Dus ik ging maar dat ding nog harder rijden. En toen elke keer, en toen na het één jaar zei hij van, was al de testbank. Hij zei, kijk, hier ben je kampioen mee geworden en dit is waar die andere jongens mee rijden. Dat ik 2 pk minder, dat is natuurlijk 2 pk, maar dat was het dingverhaal. Dus daar heeft hij me mee geholpen. Dus eigenlijk zeg ik dat ik het best had, zogenaamd. Maar ik had helemaal niet het snelste spul. Hij liet me gewoon, dat was een goede, helemaal top. Ja. Top. Mijn vader ging eigenlijk nooit naar de cross, het was meer enduro's op een gegeven moment. En eigenlijk is het met mij pas meegaan toen ik ook zelf ging crossen. Maar toen ik 15 was, hij is natuurlijk altijd mijn hele leven meegegaan. Als begeleider, als tuner of whatever. Rijtechnisch? Nul. Dus niet de max van de verhaal. En zoals Peter met zijn zoon toch in het begin, kan je zijn zoon trainen. Mijn vader heeft me nooit kunnen zeggen, je moet meer staan of je moet dit of dat. Nee, nooit. Eigenlijk in principe alleen technisch ondersteunen. Ja, alleen maar dat. Maar wij hadden de mazzel. Ik woonde hier in Bennekom eigenlijk. En kon alles nog. En toen hadden wij de Ginkelse Hei en dan hadden we wel 3 banen gecreëerd, daar overal. En wij startten de motorfiets, startten wij in een dorp met een 5 liter brandstof, of 10, whatever. We reden dwars het dorp heen, met z'n allen, met die knetterende dingen. En we gingen naar de Ginkel, ja, en ik kon de hele dag rijden. En ik had de mazzel dat mijn vader, die had dan de garage en de motorfiets. En hij bracht me elke middag met de aanhanger, met een vriendje, schopte hem mee op het circuit ergens op de Ginkelse Hei. En ik kom je straks wel ophalen. Nou, straks was altijd in het pikje donker, want dan was me weer vergeten of was weer te laat. Dus ik kon elke dag kon ik gewoon los. Dus ik kon elke dag rijden. En daarmee heb ik het geleerd. Ik heb het echt geleerd door trainen. Want tot oneindige toe. Ik heb zelfs dagenlang getraind op vallen. Waar gaat het over? Ja, op een gegeven moment had ik ook niks meer te doen. Dan ging ik echt, liet me elke keer vallen om zo snel mogelijk weer op te staan. Ja, echt. Op een gegeven moment op het 8-uur rijden, dan hadden we van zo'n fietspad liep dat op de Ginkels rijden. Van 1 paal naar 2 paal naar 3 paal, op dat laatste rekening het hele Ginkels rijden op het 8-uur over. Maar ik had natuurlijk wel de kans, dat we elke dag kon ik bijna rijden. Ja, en dat was mijn mazzel. En dat kan tegenwoordig al niet meer, want de circuits zijn allemaal dicht. Ja, ja, en allemaal dingen. Dus dat wordt al een probleem. Ja, en voor de jeugd ook tegenwoordig. Ja, dat kan ik me herinneren. Je hebt die 2 jaren dat de FIM bestaan heeft, heb je toch 2 jaar met die competitie meegedaan. Ik kan Bergharen nog herinneren. Ja? Dat kan ik me wel herinneren. Het reden Japaner. En Johnny Vink. De oude Suzuki? Ja, geloof het wel. Ja. Ik weet niet wat dat is. Ja. Daar kan ik me nog een beetje van herinneren. Het was kampioen, werd ik, 16, de eerste. En eigenlijk, het jaar daarvoor was ik al kampioen. Het was Braakhekkert. Maar dat weet ik nog goed. Het was een wedstrijd in Winteree. Want de Winteree. En toen was mijn motor kapot gegaan en toen had je 2 halve finales en ik zat er niet bij. Maar ik was de eerste die niet bij was. Toen viel het in uit, toen mocht ik alsnog meer rijden. En toen waren ze al weg, dat kan ik me nog goed herinneren. Ja. Toen ben ik daar achteraan gegaan, toen won ik nog die wedstrijden. En toen heeft Braakhek, want die was kampioen toen, heeft de protest ingediend dat ik ben gestart. Want die andere wedstrijden won ik allemaal, dus eigenlijk had ik er nog eentje bij. Ja, ja. 16. Maar op Sibarat ben je in 73 ben je wel Nederlands kampioen hoor. Met Johnny Vink. Die kan we nog wel. Voor Johnny Vink en voor Henk Poorten. Ja. Weet je daar iets van? Ja, dat was in. Maar ik ben ook 50 en 125 kampioen geweest dat jaar. In 73? Ja. Toch? Ja, dat weet ik even. Ja, ik was dubbel kampioen. Ja. Dat weet ik zeker.
Want dat was in Eenrum, mijn kampioen. Want dan weet ik nog dat Johnny Vink protest indiende. Die was een boterheen mee reed met zijn motorfiets door zijn de tent heen. En toen heb ik de protest ingediend dat mijn motorfiets zogenaamd meer dan 50 of 125 zou zijn. Dat was dus niet zo. Maar daar kan ik me nog wel herinneren, die wedstrijd. Ik kan me nog zelfs herinneren dat ik daar op het podium stond. Die krans op met het volkslied dat ik speelde. Daarom kan ik me dat herinneren. En dat was helemaal in het noorden. Eenrum was dat. En dan heb je in principe heb je dus twee klassen gereden. Waar dat ook op één dag dan, dat je bijvoorbeeld vier man rijdt. Nee, of waar het gewoon verschillende wedstrijden. Die hadden ze zo gepland dat je gewoon dubbelkampioen kon worden. Ik kon toen dubbelkampioen worden. Ja. Dan ben ik toen dubbelkampioen geworden. Automotor fiets mijn vader. Ja, mijn vrouw, de moeder van Gert, is een zuster van de moeder van mijn vrouw. En via Gert de Moed heb ik mijn vrouw leren ontmoeten. Ja. In Harfsen, op een 50 C. En Gertje reed de AGS van Jan de Groot. Ja. En ik reed met de rondzak van mijn vader. Ja. En zij stond aan de baan. En daar heb ik leren kennen toen ik 15 jaar was. Leuk. Mijn vrouw, dus nu. En toen is Gertje overleden met de dinges. Van welk jaar ben je, Gerard? 56. En ik heb mazzel gehad, want ik zou met Jan de Groot en Gertje D. moeten naar Joegoslavië gaan, meerijden. En toen hadden we net zo'n wedstrijd gehad. En zei mijn vader, Gerard, doe het niet, het wordt te veel. Dat heb ik niet gegaan. En toen is die ongeluk op de terugweg. Verkeersongeval. Ja, slaapgevallen. Ja, dat is een beetje muziek. Dat was in Zweden, Ulricham. Maar was hem 2,5. 2,5, ja. Die kan ik me wel herinneren. Dan ga ik je nu een verhaal vertellen. Dat was je eerste, heb je in de eerste match heb je een zesde plaats gehad. Ja, maar ik kan je vertellen, ik heb volgens mij een training gewonnen. Snelste trainingstijd. Ja. Had ik, of een van de snelste, wat ik even. Maar dat ging dat jaar tussen Mikela en Moshev, die Rus. Ja, dat was die tijd, denk ik. Die tijd was dat. En ik reed met Yamaha op een gegeven moment. Toen kwamen ze op een gegeven moment naar me toe en dat was de Russen. En die werden voor een KTM. En die reden met Stoelberger, was een ingenieur. En die is later mijn ingenieur geworden. Stoelberger, briljante ontwikkelaar, briljant. Ja. En toen weet ik nog goed, ik reed daar heel hard. En toen kwamen ze mij vragen of ik tussen Mikela en die Rus van gestaan achter de starthek. Ja, want dat ging natuurlijk dat ging vroeger van kom maar op en allemaal. Die kan ik me nog herinneren, die wedstrijd. Ja, kan ik me herinneren. Ja. Dat was de eerste keer dat ik denk, hey, ik kan het best wel aardig met die grote jongens. En Mikela en Moshev, dat waren de mannen natuurlijk in die tijd. Kom op. En dan stond ik even tussen. Dat was wel grappig, ja. Leuk dat je in ieder geval, ja, die kan ik me nog goed herinneren. Maar dat was zo'n andere tijd, joh. Dat was echt... Dat was op 15 augustus 1976, Gerard. Leuk. In Zweden. Ja, Zweden. Ja. Ik kan zelfs de baan nog een beetje herinneren. U werd een kampioen in 1976 voor Stefan de Sluis en Jappie de Jong. Maar hij Kees toen ook niet? En Kees was wel in 1977. En toen ben ik ook kampioen geworden. Ja, dat was het TSB. Ik ben gevallen. En toen had je de Grand Prix. Die kan ik. Heb je één wedstrijd niet gereden. Dat je... Toen moest ik alles winnen. Moest je alles winnen. En toen weet ik nog een Stevens Beek, en die kan ik me goed herinneren van jullie. Wel, toen viel ik bij de start. Ja. En toen weet ik ook nog dat ik op een gegeven moment stond op en ik pakte de verkeerde motorfiets. Ja, de Bultaco van uit Apeldoorn, die jongen. Niet Jos Klumpen, maar die andere. Ja. Maakt niet uit. En ik denk, dat klopt niet, die is niet voor mij. Maas, hè, die? Ja. Ja, ik geloof het wel, ja. Ja. Maar in ieder geval, ik denk, die klopt niet. En toen moest ik winnen. En toen heb ik mijn eigen motorfiets gepakt en ik won wel weer alle twee marges. Dat is gewoon het verhaal. Hoe die samenwerkt? Nou, het liep via Nederland. Via Hans Moekerk was het nog. En de Yamaha-importeur. En mijn deal was dat ik op een gegeven moment had een... Was dat de watergekoelde al, het eerste? Ja. Was gelijk dat watergekoelde ding al. Ja, daar waren er twee van. Want ik weet toch eentje dat Brock Loffer had er een, uit Amerika. Ja. En Bob Hanna later. En ik. Wij hadden er een. En ik heb alleen maar een contract, want ik weet niet goed dat ik thuis had op de werkplaats nog helemaal. En toen kreeg ik de Yamaha. En het was echt zo'n kerstverhaal. Met allemaal cadeautjes die je uit kan pakken. Niet te geloven. We hebben echt alle onderdelen helemaal op de vloer uitgelegd. En wauw, wat is dit allemaal? Het was prachtig spul toen. Eerste keer Yamaha, fabrieksmaa, dit, bla bla bla. Ja. Het hele verhaal, dat kan ik me nog wel herinneren. En dat ding was echt goed hoor. Die was echt goed. Maar ik zat toen bij Tilkens in België al. En mijn vader en Tilkens konden het goed. En die twee konden het echt goed, want dat ding hadden wij echt goed aan de raad. Die Yamaha voor mij was echt een goede motor. Want ik was, en dat vergeet iedereen, ik was 83 kilo. Met geen vet, hè. Ik was zwaar. Ja. Voor een 150 jaar, ik was 83 kilo. Dus je moest wel vermogen hebben op het ding. Maar ja,
naar beneden ging goed altijd, dus dat scheelt hier. En die fiets was goed, die stuurde goed, die liep goed. Dat was echt een van de betere motoren. Had je dan begeleiding bij dan? Rijtechnisch? Nee. Dat eigenlijk, het is een fabrieksmotor eigenlijk. Ik heb altijd nul. Idee van... Nul. Geen Japanners erbij, het is geen niks, helemaal niks. Ik kreeg alleen een... kon mijn vrachtwagen voorrijden of weet ik veel, moest het ophalen in Schiphol. En dan hadden we carnets en dan moesten we alles nog tekenen en gedoe. Ik wist geen eens wat ik kreeg. En ik had het jaar daarvoor had ik dan Yamaha's gereden, standaard dingen. En dan kreeg ik een fabrieksmotor. Nou, we keken onze ogen uit. Dus mocht je hem zelf in elkaar halen, je kon er nog aan tunen. Zelf, ja, alles. Dat is ook gedaan. Maar dat ging via Tielkens, want Yamaha had het... Bonusshock gebeuren. Ja, maar dat was ook voor Tielkens, hè. Dat is een Belg die dat bedacht heeft. Tielkens, briljante man, briljant. En daar zat ik elke week. En hij, en mijn vader, en daar werden de motoren, dus vier daar. Maar ik had ze gewoon thuis staan. Maar ik weet nog goed, ik had wel materiaal, maar ik had geen geld, geen contract bij ze. Dus ik moest alles zelf betalen. Ja. Nou, dat ging prima, dat kon ik ook allemaal. En iedereen, kom op, er was toen helemaal geen beetje. En toen weet ik nog goed, ik won in Denemarken. Mijn eerste Grand Prix, klopt dat? Ja, dat klopt. Ja. Dat klopt. Ik won die eerste Grand Prix. En toen moesten we daarna naar Polen. Die won ik ook. Ja. Klopt dat? Nou, ik heb in ieder geval in Nissep Jager. Ja, die won ik. Heb je gewonnen. Maar dan heb je toevallig ook in de Fem Cup heb je daar ooit een keer een vierde plaats behaald. Oh. Dus dat baantje, dat lag weer denk ik wel. Nou, dat was een hele snelle baan en een beetje zand. Ja, kom maar op. Maar die won ik. Maar dan weet ik goed, dan weet ik nog of de eerste of de tweede keer in Polen, in Chetin, die won ik ook op een gegeven moment. En toen dacht ik op bij hem van, het is gewoon leuk en aardig, maar het was steeds professioneler. En ik ben Grand Prix vlieger, ik heb anders aan het wennen. En toen weet ik nog goed dat ik terugvloog, want mijn vader bleef daar. Ja, en toen ben ik bij Japanners geweest, die zaten toen al in Amsterdam of Amstelveen, of uit Hoorn. Ja. En toen zeg ik op een gegeven moment van, ik naar de Japanners toe. Die waren natuurlijk heel blij, want die hadden een mafketel een paar motorfietsen gegeven. Die gek die won Grand Prix. Nou, dat was gewoon helemaal top. Ik zei, jongens, hoe gaan we verder? Ik heb wel iets meer nodig om nog professioneler te doen met mijn kosten en toestanden. En weet ik allemaal. En toen heb ik wel wat geleerd. En ik zit hier Japanners tegenover me zitten. Hij zegt, ja, wat wil je dan hebben? Ik denk, jezus, wat moet ik vragen, joh. Op een gegeven moment. Ik zei, nou, ik kan 50.000 gulden erbij krijgen, dan kom ik het jaar wel rond. Oh, is goed. Oei, dat doe ik iets te vlug. Maar die komt later nog terug in je verhaal. Die van, oei, dat doe ik verkeerd. Maar die heb ik later wel ingehaald, hoor. Oh. Ja. Maar dat is wel grappig. Die kan ik me nog herinneren. Ik zie me ook nog wel zitten tegenover die Japanners. Ik zoals broekie, helemaal in mijn eentje. Geen mens, niks. En gaan vertellen, jongens, ik moet een beetje geld hebben. Want ik ben bij een fabrieksrijder en ik ben wel Grand Prix voor jullie. Dan moet ik ook iets terug. Nou, maar ze waren heel blij met me, dus ik kreeg gelijk geld. En daarna is dat dan gewoon een beetje beter gegaan nog. Dus wat dat betreft, dat is wel leuk. En toen won ik dat jaar een aantal Grand Prix gewonnen, maar drie. Drie Grand Prix heb je gewonnen in 1977. In 1978 heb je vier Grand Prix gewonnen. Ja, dan had ik er wel... Kun je er nog eentje van herinneren? Ja, die. Nederlandse Grand Prix. Apeldoorn. Ja. Die is een ongeinige, want die kan ik nog herinneren. Ik weet nog goed... Had ik een heel stuk met Avro Sportpanorama, een heel verhaal, was gevolgd. En een partij publiek, niet te geloven, net zoals toen Sint-Toon, 30, 40, weet ik veel, 1000 mensen, allemaal los. En ik weet ook goed dat ik eerste of de tweede manch op Peter Groenendeveld na, nou die werd tweede in manch, ik weet niet of die, reek iedereen op een ronde. Ja, want ik hoorde toen die verhalen Hellingsen op een ronde, en alle respect hoor. Maar ik heb het toen ook gedaan. En toen reed Peter, maar daar trainde ik best wel veel mee. En toen ik zag hem rijden en ik moest nog een ronde gaan. Ik denk van, een beetje lullig. Ach, die vriend, eigenlijk een beetje best wel een vriend van me. Die vond ik echt een beetje lullig om op een ronde te rijden. Achteraf had ik gezegd, van, had ik het wel moeten doen. Ja. Dan had ik tenminste dat onder mijn naam gehad. In de Grand Prix iedereen op een ronde gereden. Ja. Dat heeft nog niemand gehad. Zelfs Stefanie. Dus hij was de laatste die ik niet op een ronde had. En wat daarna, die werd wereldkampioen, die reed gewoon op een rondje. Hè? En ik weet wat daarna kon ik best wel mee, hè. Ik weet nog goed dat de nabe altijd tegen me zei, als je eraan komt, ga ik aan de kant, want je bent gek. Maar die is altijd tweede of derde geworden. Achter hem werd wereldkampioen daar. Maar kon me helemaal niet volgen. Ja. Dus, maar ja, dat is ook een makke. Hè? Je kan ook soms te hard rijden. Ja. En ik sloopte de dingen gewoon. Ik deed gewoon dingen wat dingen gewoon helemaal niet kon. Eigenlijk denk je, ja, 83 kilo, dan gaan we wel. Dezelfde basis achter Zeuding. Hij is geen echte technische ondersteuning van de Japanners. Nee, eigen... Mijn vader? Nee, mijn vader Tielkens. Ja, mijn vader en Tielkens. Ja, Tielkens deed ook Mikla, begeleiden.
Ja, dat is Mikla en ik zaten daar continu. Dus ik ben met Mikla echt daar groot geworden. En weet je wat er ook was? Andrews, die truilman. Die. Ja, dat is een truil. Die reed je maar, had een fabrieksreis. En die zat daar ook. Daar ik een beetje, ging altijd tussen de middag ging daar in die tuin bij Tilkens. Die zit aan het Squeeven Zolder. Een hele prachtige villa. Ja. En daar zaten wat pielen. En daar zaten wij. Maar je kunt het hele dag niet meer eigenlijk bedenken eigenlijk, op dat je op dat niveau eigenlijk fabrieksmateriaal krijgt uit Japan. Ja, dat je dat zelf helemaal sleutelen. Ja, dat kan als je niet. Ziet hoe het hele dag ja. Alles wordt hermetisch afgesloten. Ja, ja. Je mag in principe ook geen fotootje meer maken nee. Van iets. Hè? Nee. En dat is ook, een hele unieke periode geweest. Hè? Ja, nogal. Je krijgt gewoon het materiaal. Ja. In Amerika zat ja. 1-2 mensen die ja. Het materiaal krijgen. Ja, en ik. Ja. Ja. Dus al die processen van de hele techniek, van even de schopberikketjes tot en met de monos, tot de schijfremmen, tot de pauwvals, al die dingen heb ik wel allemaal meegemaakt. Is ook wel een nadeel geweest in mijn carrière, moet ik eerlijk zeggen. Want ik heb natuurlijk ook wel, of veel later, ook wel dingen gehad wat helemaal niet uitontwikkeld was. Maar ik wel als fabrieksrijder moest rijden en helemaal kapot ging. Ja? Ja, en dat is niet fijn. Tegenwoordig gaat er niks meer kapot. Als ik dus al, als je bijvoorbeeld, dat geldt voor iedereen, de wedstrijden die ik gereden had, dan was ik al lang, weet ik veel, wereldkampioen. Ik ben geen wereldkampioen geworden, omdat ik gewoon uitviel op dingen die nu, joh, daar kan geen iets gebeuren, bij wijze van spreken. Maar daar heb ik wel titels mee verloren. Ja. Ik heb op wedstrijden ver op kop gereden. Ik kan nog één goed herinneren in Duitsland. Ja, toen was ik gevallen met de start. Kamplentvoort? Ja, die heb ik wel vaak gewonnen, maar dat is geen Grand Prix. Laubis Espach of zoiets. En toen weet ik nog goed, want daar heb ik foto's van. En dan lig ik op de grond. En ik weet nog goed dat ik 20 minuten later lag ik op kop. Ja. En toen liep de ketting eraf. En toen moest ik op een helling moest ik de ketting erop leggen met 125c. En 500 later lag ik weer op kop. Toen sprong de oliekering eruit. Op kop liggende. Tweede manche, ver op kop, wie de oliekering. Hadden Japanners hadden vergeten een extra borgplaatje erin te zetten. Ze zijn twee keer manches weg. En dan tel je de punten van dit jaar. Was een dikke wereldkampioen geweest. Nou, dat zijn dingen die nu niet meer gebeuren. Nogmaals, het zal. Maar ik bedoel maar. Ik heb natuurlijk wel ook heel veel periode gehad dat heel veel materiaal in ontwikkeling was. En dat is wel mijn pech geweest, een beetje. Want ook die wedstrijd waar ik gevallen was met de starten, want er zijn fotoserie van, dat ik rij een bocht in, en toen hadden ze het eerst dat die foto's meerdere foto's konden maken. Daar heb ik nog een hele serie van, je kan hem vinden. En ik heb het thuis nog. En ik rij een bocht in, wat een naap op kop, ik twee, en Rayet achter me, en die is hem helemaal kwijt. En die vliegt bovenop me, ja, en die rijdt me eraf, nou, en ik gauw de kop heen, en je ziet me helemaal tussen die mensen staan zo. En het grappige geval, dat Roefje van Laar en al die jongens van Renen, en jij kent ze allemaal wel, allemaal die waren er allemaal. En die praten altijd nog over die wedstrijd. Ja. Maar dat gebeurde, want ik stap dat ding op, oh ja, en toen viel hij weer om, weet ik veel allemaal wat er gebeurde. Nou, ik pak dat ding op en ik had op een gegeven moment aan de gang en toen heb ik dat ding echt serieus aangezet. Echt gewoon van, nou ja, kom op met het verhaal. Ik heb de paal de grond uitgereden, maar echt gewoon van de verre laatste plek, gewoon vol op kop. Ja. Nou, en toen... En toen nog een keer, dat hebben we straks gezegd. En dat zijn van die wedstrijden die dan toch nog wel in me zitten. En daar had ik echt, daar kon ik zo hard rijden. En zoveel sneller als alle anderen. Maar mijn grootste kracht zat hem toch wel in de gevaarlijke dingen of de kritische dingen die nooit gedaan waren. Dus naar beneden springen, overheen springen of dubbel springen of omhoog in plaats van één toch de tweede te halen. Dat was altijd wel mijn ding. En nogmaals, ik had dat jaar als... had ik wel wereldkampioen moeten zijn. Voelde je in 78 sterker dan in 77? Ja, ik had in 78, ja, was ik sterker. Ja, was ik echt oppermachtig. Ja. Ik kon daar gewoon, want ik won, ik heb Joegoslavië ook gewonnen. Dat was ook zo'n keiharde baan allemaal. En wij waren toch de zandrijders, maar ik kon op die banen kon ik ook gewoon winnen. Ja, en ik heb Zwitserland nog een keer gewonnen. En Rayet in die tijd, en wat daarna, met die fabrieksbezoekers waren wel aardige dingen hoor. Poeh, ja. En, maar ik was daar echt, echt goed. Even naar de winter van 1978. Je hebt die twee jaar Honderdveen Grand Prix afgesloten. Er komt een opzienbare nieuws in Nederland. Dat Gerard van Suzuki een contract heeft getekend in de 500cc klasse. Ja. Bij Suzuki. En, ja. Kun je er wat over vertellen? Is de invloed misschien van Gerard Holzig aanwezig geweest? Waarom heb je niet gekozen voor de 250cc klasse op dat moment? Omdat ik dat wou, maar Suzuki had geen 2,5. Want ik wou heel graag één jaar naar de 2,5. Want dan had ik dat jaar daarvoor, zat ik al met kankers te klooien. Ja, nou, die kon ik aan. In ieder geval, dat kon ik aan. En ik denk van, ook één jaar naar de 2,5. En Suzuki had echt een topmotorfiets. Echt, super 2,5 hadden ze.
Maar ze hadden geen Grand Prix-rijders. En toen ben ik derde rijder geworden bij de 500. Mm-hmm. Eigenlijk. En eigenlijk wou ik dat helemaal niet. En ik denk dat de Koster en Bossing het ook niet wou, hoor. Maar ja, nee. Suzuki. Ja, dan komt dat de manager, die had me zien rijden op de 500. En die zegt ja. En toen kon ik best wel hard rijden op die 500 al. Ik heb wedstrijden gereden met de 500, dat ik echt, echt hard reed. Ja, van de 125 op de 500. Ja, want dat was het dus ook, hè. Ja, en ik reed er echt goed mee. En maar dan moet ik zeggen dat die Yamaha van die tijd, die 500 Yamaha, was de fiets van Mikla. Nou, dat was een beest van de motor. Echt bizar. Dat is eigenlijk een beetje hoe later de KTM was, waar Kees mee reed. Een heel mooie, makkelijk koppel. Ik heb KTM gereden, dat was de slechtste motor ooit van mijn leven. Wat een hondenhok, zeg, dat ding. Hij stapt weer brouwen. Gevaarlijk, die motorfiets. Maar dat is een ander verhaal, komen we zo. Ja. En toen kwam ik daar in Japan. Wij rijden. En op een gegeven moment, dat ging echt goed, maar op een gegeven moment, na 2 dagen, zei ik, ik heb te weinig vermogen. Ik dacht, man, dat is te weinig vermogen. Ja, ik denk, nou ja, dat wordt wel, misschien krijg ik dat ooit. Nou, de volgende dag was klaar, hoor. Die mannen, ja, dat is echt geweldig, geweldig daar, die Japanners. En, maar ik kon goed met ze. Maar dat kwam op een gegeven moment, weet je wel, dat kwam met gewoon, ik was aan het rijden en er liep gewoon 10, 15 man om je heen, hè, naar het circuit. En ik werd 's morgens vroeg om 8 uur opgehaald met de auto. En ik werd naar het circuit gedumpt. Ja, en dat ding stond al warm te draaien en erop, hè, met stopwatch erbij. Elke dag. Maar op een gegeven moment, na een aantal dagen, was ik ook wel zo gehad en zo moe op een gegeven moment. Ketste ik er eens een keer af. En dan stond het ding vol gas te janken. Ik denk, laat me liggen, laat me ploffen, dat ding. Ja, nou, die plofte dan wel op een gegeven moment. Ik denk, nou, dan heb ik mooi even 2 uur pauze. Dan heb ik niets voor je. Half uur. Hadden ze een nieuw blok erin. Kon ik weer. Nou, zo ging dat maar. Elke dag. Dus de hele week knallen. Maar toen gingen we op een gegeven moment naar Hamamatsu, het circuit. Dat was een zandbaan. Ja. Nou, en Roger en dinges waren er ook geweest. Dus die tijden waren bekend op een gegeven moment. Dus ik ben daar aan het knallen gegaan met die 500. En op een gegeven moment klopte helemaal niks van die tijden. Want ik reed 8 tot 10 seconden per ronde harder. Dat kan niet. Dus ik moest een stuk afsteken. Ja. Ik reed zo hard met dat ding, maar ik reed maar zo'n 125. Dat kan je ook nooit een jaar volhouden. Maar ja, jong en gek en toestanden. Ik had het ding gewoon helemaal overgelaan. En ik geloofde niet dat ik zo hard kon rijden met zo'n ding. Dat is wel grappig. En die dingen kan ik me nog allemaal wel herinneren op een gegeven moment. Maar dan zie je hoe betrekkelijk het is, want ik weet niet goed. Daar komt hij. De eerste wedstrijd was in Zweden, volgens mij. In Husqvarna. Ja, die baan. En wat gebeurde? Ik kreeg gelijk snel trainingstijd. Maar gebeurde ook, ik verdraaide mijn knie. En niet een beetje. Dus was mijn eerste wedstrijd was gelijk knieën knak. Over. Ja. Maar toen was ik reed al zo hard, maar ik ben dat jaar begonnen. Dus eigenlijk is redelijk zwaar geblesseerd dan. Ja. Slecht begin eigenlijk. Ja. En waarom? Te gretig. Veel te. Gewoon niet de rust hebben. Wat ik eigenlijk laten zeggen. Oh ja, links, je de 1 seconde langzaam rijdt, 2 seconden sneller. Ja. Ja. En te. Gewoon jong en kom op. Kan ik wel. Ja, kan ik ook wel. Maar niet altijd.